Welkom kijkers bij een nieuwe aflevering van Aan Tafel Bij. Kleinere visjes en af en toe zat er eens een groot aan. Maar dit is vooral heel leuk om te doen. En het enthousiasme, dat is vooral het allerleukste. Beste kijkers van Aan Tafel, we zijn vandaag te gast bij Viveki. En dat zit in Biervliet, waarvoor hartelijk dank natuurlijk. Even ons onderwerp. We kennen in Nederland heel veel soorten coaches. Paardencoaches, we hebben sportcoaches, we hebben lifestyle coaches, jobcoaches. Nou, zo kan ik nog een uur doorgaan. Maar ik heb hier aan tafel 2 cultuurcoaches, actief in de gemeente Terneuzen. Welkom Martijn Broekhaert en Lucie de Groen. Jullie zijn beide cultuurcoach in Terneuzen. Even een paar woorden. Lucie, wat is een cultuurcoach? Een cultuurcoach is eigenlijk die ervoor zorgt dat kunst en cultuur in de regio eigenlijk beter bereikbaar is voor de mensen die er wonen. Dat het toegankelijker wordt. Oké, ja. Dat was heel kort gezegd. Waarom heeft cultuur eigenlijk coaching nodig, Martijn? In Terneuzen. Kijk, de coach is natuurlijk bekend vanuit de sport vooral. De trainer, de coach, degene die de mensen in gang zet, die mensen begeleidt, zorgt voor de ontwikkeling, et cetera. Nou, dat kennen we in de sport, ook in de gemeente Terneuzen kennen we dat al een hele lange tijd. Mm-hmm. En wij vanuit Toonbeeld hebben we al heel lang geprobeerd aan te geven, dat moeten we voor cultuur ook hebben. Wat je ziet is de hele... Omdat je ziet in de cultuur, het verschil met de sport is dat het bij de sport zit het meer ingeburgerd ook in het sociale leven van mensen. Dus mensen zijn gewend om kinderen naar de voetbal te brengen, om te rijden, weet je wel, naar de uitwedstrijden. Om op zondagmiddag ook gezellig een wedstrijd te kijken en ook nog een pot bier te drinken. Je kent het misschien wel. En dat willen we eigenlijk ook dat met de cultuur, dat we die kant heen gaan. Want je ziet bij de verenigingen zie je toch een terugloop, een minder jonge aanwas. En dan zeggen mensen, de jeugd verdwijnt hier allemaal. Maar dan zie je bijvoorbeeld bij de sportverenigingen, daar zie je het ledenaantal groeit. Wij zien dat niet. Oké. Dus je zijn eigenlijk een beetje jaloers op de sportverenigingen. Van dat moet ook bij ons. Nou, we willen kijken van, kunnen we dat in de cultuur... Die ambassadeurs, die coaches die je dus in de sport, die vele vrijwilligers die dat allemaal doen, die cheerleaders eigenlijk voor de culturele sector, die hebben wij ook nodig. Okay. Want er zijn een hele hoop initiatieven, er gebeurt een hoop, er worden lessen aangeboden, workshops, festivals georganiseerd. Als je de agenda kijkt, je kan ieder weekend, iedere avond kun je wat gaan doen. Dat is ongekend. Ja. Maar het opereert allemaal een beetje op zelfstandige eilanden en het zit allemaal in diezelfde vijver te vissen. En wij als cultuurcoaches proberen eigenlijk om die dingen aan elkaar te verbinden. Okay. Te zorgen dat we gaan samenwerken. Oké, dat is dus een van jullie taken. Ja. Is het enkel in Terneuzen zo? Of heb je het idee dat dat breder is dan alleen Terneuzen? Nee, het is eigenlijk in heel Nederland zie je nu dat er cultuurcoaches eigenlijk oppoppen. Okay. We hebben een aantal weken geleden ook zelfs nog samengezeten met alle cultuurcoaches van Zeeland. Dus je ziet echt dat dat iets is wat... iets wat je steeds meer ziet. Is het misschien ook zo dat die nadruk op cultuur en het feit dat er nu ook cultuurcoaches opkomen, dat nog een hoger doel heeft dan puur en alleen cultuur stimuleren, maar dat cultuur ook helpt bij iets anders, bij een hoger doel? Ja, zeker. Ja. Wij willen juist benadrukken dat cultuurbeoefening, laten we zeggen, dat is niet het doel, het is het middel die we gebruiken om verschillende dingen... Voor mensen is het een uitlaatklep om je hoofd leeg te maken. Wat andere mensen misschien hebben voor een rondje hardlopen of een avondje trainen op de voetbal. Mm-hmm. Maar dat is niet voor iedereen dé manier. Niet voor iedereen is sport, het is heel vanzelfsprekend. Maar er zijn ook genoeg mensen waar dat geen gepaste manier is om even gedachten te verzetten of om even iets anders. En dat kan bijvoorbeeld een avondje schilderen of... en dan kom je ook samen met anderen. Hè? Ook daar heb je dat sociale aspect. Hè? Je hoeft echt niet meer alleen individueel naar muziekles of wat dan ook. Maar tegenwoordig kan je ook gewoon gaan jammen. Of kan je in een band... bandcoaching doen we bijvoorbeeld ook of dat soort dingen. Dus het is veel meer... we willen dat het gewoon toegankelijker is, dat het bereikbaarder is. En dat het niet... we willen de drempel verlagen. De drempel...
waarvan mensen denken, oh, ik moet iets kunnen of ik moet echt vaardigheden ontwikkeld hebben voordat ik eraan deel kan nemen. Ja, en ik denk niet zo. zeker ook in tijden zoals deze, waar gewoon alles aan het verharden is en we ook uit elkaar aan het groeien zijn, kan cultuur soms heel goed helpen om mensen samen te brengen, om in gesprek te gaan, om samen met iets bezig te zijn. En zeker met cultuur, dat zit heel dicht bij identiteit en expressie. En dat is gewoon een heel mooi middel, denk ik, om dat gesprek met elkaar ook aan te gaan. Okay. Ja. Nou, we dan toch filosofisch bezig zijn. Ik weet dat in veel grote steden wordt cultuur ook gebruikt om bijvoorbeeld stadswijken te verbeteren. Ja. Dan wordt cultuur eigenlijk ingezet ook weer als middel. Ja. Om te zorgen dat een wijk meer verbintenis krijgt, dat er meer mooie dingen komen, dat mensen meer genieten van hun wijk en dat ze, dat is dan de achterliggende gedachte, hun wijk beter gaan onderhouden, dat ze elkaar beter kennen, noem het dan maar op. Ik heb het idee dat er in Terneuzen ook wel zo'n agenda is. Er zijn zoveel culturele initiatieven de laatste tijd in Terneuzen. Dus past het daarin? Nou, ik mag misschien een heel recent voorbeeld geven. We hebben in eind september is er in de Ouderlandse Hoeve, de wijk in Terneuzen, daar is een cultuurdag georganiseerd. Dat komt eigenlijk vanuit een bewonersinitiatief. Dus Clavis, de woningcorporatie, die heeft een soort bewonersinitiatieven van wat zouden we nou moeten doen. Nou, het is een hele multiculturele wijk en die had ook een bewoner gezegd van laten we hier eens een cultuurdag organiseren waar we ieder ook zijn eigen cultuur kan etaleren en elkaar kan laten kennismaken. Dat is door cultuurbeoefening. Dus wijkcoördinatoren komen dan naar toonbeeld, zeggen van wat zouden we daar kunnen doen. Dus we hebben daar ook een paar creatieve workshops gezet. Maar er wordt dan ook nagedacht over, laat iedereen dan wat eigen hapjes of wat eten en drinken. Het is toch Zeeuws-Vlaanderen. Eten is ook cultuur natuurlijk. Dat is ook cultuur. Ja. Ja. En gewoon buiten op straat en een hele middag kennismaken met elkaar, met elkaars cultuur, elkaars eetcultuur, maar ook samen deelnemen aan cultuur. We hadden een beeldende workshop van Zeelanding. Dat gaat dan over de landmark van wat is voor jou Terneuzen, waar staat Terneuzen? Ja, wat is een fijne, wat associeer jij met een fijne plek in Zeeuws-Vlaanderen? Ja, en dan een muziekworkshop. Dat was dan meer gitaar spelen en percussie. Maar dat zijn nou heel concrete dingen die inderdaad in buurten kunt doen met elkaar. Ja, en waar je elkaar kan ontmoeten en waar je ook kan horen van waar is er behoefte aan en waar willen jullie elkaar ontmoeten en hoe. Nou, als je erover nadenkt, want ik heb ook even gelezen wat jullie missie is. Hè? Deelname aan kunst en cultuur voor iedereen in Terneuzen stimuleren waarbij gelijke kansen, diversiteit en inclusie voorop staan. Dat is een hele mond vol. Ja. Dat zijn veel hoge doelstellingen die makkelijk gezegd zijn, maar misschien niet zo heel makkelijk ingevoerd. Nee. Hoe dragen jullie daar als cultuurcoach nou concreet aan bij? Ja, nou deze opdracht komt heel concreet gewoon uit de beschikking die we vanuit de gemeente hebben gehad. Ja, daar las ik hem op. Ja. Dus uit de opdracht van... dat is beleidstaal, zeg maar. Ja. Maar jullie moeten er iets van brouwen op in de wijken met de mensen samen. Ja. Dus hoe doe je dat? Dus sowieso merken we dat er heel veel nieuwe initiatieven zijn, heel veel nieuwe ideeën. En ik denk dat het voor mij ook sowieso heel belangrijk is om gewoon het zichtbaar te maken en ook mensen door te kunnen verwijzen van, maar dit is er al. En misschien zijn er wel initiatieven, maar die gebruiken een bepaalde taal die mensen niet begrijpen. En dan kunnen wij instappen en zeggen, jullie bedoelen eigenlijk dit doel, maar het komt blijkbaar niet over. Misschien kunnen we op deze manier andere groepen benaderen. Dus inderdaad wat meer een brugfunctie, het koppelen. Ja, dus die doorverwijzingsfunctie, die snap ik. Want als mensen een idee hebben en jullie weten dat er al iets bestaat. Ga eens praten met die en die. Ja. Dat is natuurlijk een hele belangrijke. Maar nemen jullie ook dan initiatieven? Ik zit zelf nou ineens, schiet door mijn hoofd. Mm-hmm. Ik heb een tijdje geleden aan tafel hier de mensen van de Coffee Cat Yuku Club uit Terneuzen gehad. En die besloten tijdens corona van, we willen iets doen, we willen ukulele spelen. We mogen alleen op het terras. Die gingen op het terras van een koffietent, gingen ze ukulele spelen. Inmiddels bestaan ze 5 jaar, hebben ze 50 leden. En dat is gewoon een particulier initiatief. Ja. Dat stimuleren, is dat ook jullie werk? Ja, dat stimuleren. Maar laten we zeggen, het staat denk ik nog zo in de kinderschoenen dat we wel nog op het punt zijn waar we het zelf eerst moeten laten zien. Jij weet misschien ook, in Zeeuws-Vlaanderen is het niet altijd zo. Mensen willen wel graag meedoen, maar willen wel weten waar ze aan meedoen. Dus zomaar in diepe springen, dat is niet altijd zo vanzelfsprekend. Dus vaak
proberen we gewoon door het te doen. Dus wij hebben zelf ook gewoon binnen Toonbeeld laten we zeggen, een werkplan. En we hebben meestal meer ideeën dan dat we tijd en geld hebben om uit te voeren. Maar per jaar hebben we wel een aantal projecten. En die projecten toetsen we natuurlijk wel aan de doelstelling van de gemeente. Het toegankelijk maken voor brede doelgroepen. Ik ga één voorbeeld noemen. We gaan in het najaar starten met Gouden Dans. Vertel. Dat is een dansvoorstelling die we gaan maken met ouderen. Okay. Het is dus een nationale stichting en zij zijn ook gespecialiseerd in dus het hele maakproces en het repetitieproces met ouderen. Daar zit natuurlijk het component vitaal blijven, maar ook valpreventie, soepel blijven. Gezelligheid. Heel veel ouderen hebben vroeger allemaal op dansles gezeten. Die hebben daar hele mooie herinneringen aan. Dansen op feestjes vroeger. Daar is natuurlijk ook veel in veranderd. Dat hebben we samen met het Scheldetheater. Die gaan die voorstelling produceren. En die landelijke stichting gaat eigenlijk samen met 40 ouderen gaan ze een dansvoorstelling maken. Met het thema Porgy and Bess. Dus dat wordt de sfeer en de muziek. Okay. Maar zij gaan zelf de voorstelling maken. En zij gaan hem uiteindelijk ook spelen in het Scheldetheater. Nou, dat is helemaal een eigen initiatief. We hebben daar binnen Toonbeeld een projectplan voor geschreven. We hebben zelf financiering via de gemeente, via Rabobank, via zorginstellingen in Terneuzen die allemaal financiële bijdragen doen. En dit is dan echt zo'n voorbeeld waarvan jij zegt, we moeten het eerst zelf laten zien wat we bedoelen. Ja. Voordat we mensen kunnen gaan coachen die zelf met ideeën komen. Moet ik het zo zien? Ja. Of doe je toch nog wel beide paden bewandelen? Ja, ik denk dat het zijn verschillende paden. Dus je bent aan het... op het ene moment ben je dingen aan het versterken, maar je bent ook zelf eigenlijk prikjes aan het uitdelen, dus initiatieven aan het nemen. Maar bijvoorbeeld ook een interessant voorbeeld is bijvoorbeeld de verbeeldingsroute. Die wordt natuurlijk elk jaar vanuit Toonbeeld georganiseerd, een openlucht tentoonstelling op de boulevard. Dat is volgens mij een enorm succes, toch? Ja, al zeker. Jaren. Ja, en we zijn hem net aan het afbreken en het is weer het was eigenlijk ons jubileumjaar. En het is eigenlijk altijd een route van eigenlijk statische beelden op de boulevard. En de verbeeldingsroute zegt al een beetje, die wil eigenlijk de verbeelding opwekken. Eigenlijk bij de bezoekers, bij de mensen in de omgeving. Maar ja, sommige mensen vinden het best wel lastig en misschien ook wel moeilijk om meteen te bedenken, oh ja, dit vind ik ervan. Want ja, als je nooit een kunstwerk ziet, mensen zeggen vaak van, wat is mijn mening? Ik weet het niet, ik ken het niet, ik durf niet. Dus verbeelding oproepen, dat kan al best wel, ik wil niet confronterend zijn, maar meer van, ik ken het niet, dus afstand. Wat ik heel leuk vind bij die verbeeldingsroute, dat is dat het gewoon... Het ligt op de wandelroute van bijna ieder Terneuzen. Heel toegankelijk. Precies. Ja. Het is mega toegankelijk. Aan de ene kant is het inderdaad toegankelijk. Maar zeker dat oproepen van de verbeelding. Soms... dat is eigenlijk wat jullie er nog aan vast willen knopen. Precies. En wat ik dan bijvoorbeeld heb gedaan als cultuurcoach... is het ontwikkelen van een olifantenpaadje. Zo hebben we het genoemd. En dat zijn eigenlijk allemaal bordjes door de binnenstad van Terneuzen... met eigenlijk allemaal een soort van verbeeldingsvragen... die eigenlijk ook zonder kunstwerk je verbeelding kunnen oproepen. Okay. En dat is dus een route... die hoef je niet helemaal uit te lopen. Je kan ook gewoon een bordje tegenkomen. Sommige bordjes staan ook naast een kunstwerk op de boulevard. En die kunnen je dan net een zetje geven van... dit is eigenlijk een hele makkelijke vraag, weet je wel. Net als zo'n Pickwick vraag, zeg maar. Ja. En dan kan het net een stapje toegankelijker worden... voor iemand die misschien denkt... Dus het is geïntroduceerd. Iedereen weet dat het er is. Je loopt er toch altijd langs. En nu wil je ze verleiden om net een stapje verder te gaan denken. Precies. En misschien de vervolgstap, kan ik me dan zo voorstellen... misschien moet ik zelf een keer gaan beeldhouden. Of ik moet dus misschien eens naar een museum gaan of zoiets. Bijvoorbeeld gewoon net die drempel weghalen van... weet je, zo'n makkelijke vraag. Jij kan er ook iets van vinden eigenlijk. Ja, nog een mooi project wat daar nog aangekoppeld zit eigenlijk... waar we nu nog mee bezig zijn. Nu eigenlijk die verbeeldingsroute eigenlijk afgelopen is... dat we er ook een stukje jongerenparticipatie aan gelinkt hebben... om ook een beetje te werken aan die verbeeldingsroute van de toekomst. Hè? Voor de jeugd die nu opgroeit, die is op een andere manier met kunst en cultuur in aanraking. Of zijn er op een andere manier mee bezig. Houden van andere dingen. Houden van andere dingen. Er zijn natuurlijk veel meer online digitale mogelijkheden. Wat het ook toegankelijker maakt, maar wat wel echt een andere manier van kunst en cultuur is. Dus hierin zit ook een traject van waar we met jongeren in gesprek gaan. En waar we zeggen van wat zouden jullie zelf willen doen? Maar ook wat zouden jullie zelf willen zien? Dus waar we, het thema van de verbeeldingsroute was weerspiegeling. In dat thema, wat zou je willen doen? Wat voor soort workshops of wat voor soort activiteiten kunnen we
programmeren waar je ook echt aan meedoet. wordt. Je Ja, hoeft niet voor te precies. betalen, maar je moet er wel aan meedoen. En wat zou je willen zien? Ja. Een voorstelling, een expositie, iets. Dus dat zijn we nu eigenlijk nog de afterparty van de verbeeldingsroute, laten we het zo zeggen. We trekken hem Kijken door. we met de Ja. jongeren van, ja, hoe kun je verder? Hoe kun je verder en ja, wat wordt die verbeeldingsroute van de toekomst? En hoe willen jullie dan jullie initiatief linken aan al die andere culturele initiatieven? Want de verbeeldingsroute is er dan één van. Ja. Maar het is de bedoeling dat er een museum komt hè, in Terneuzen. Je hebt dan Nessen, waar kunst gemaakt wordt. De eigenlijk. broedplaats, hè? Ja. De broedplaats. Het culturele kwartier wat in Terneuzen gemaakt gaat worden. Artbase natuurlijk ook. Hè? Ja, precies. Ja. Er zijn best veel initiatieven nu. Ja, heel veel. Is de bedoeling dat jullie dat ook aan elkaar gaan rijgen? Of is dat, hoe moet ik dat zien? Ja, zeker. Dus we zijn sowieso altijd met elkaar in gesprek. En ja, we zijn natuurlijk nog steeds elkaar, denk ik, wat beter aan het leren kennen. De cultuurcoaches zijn er eigenlijk nog maar een jaar. De Nessen heeft volgens mij ook net zijn eerste jaar doorgemaakt. Dus het is eigenlijk heel erg aanvoelen en kijken van, wie wil eigenlijk waarop inzetten. Dus heel erg, ik denk, goed met elkaar in gesprek blijven. En elkaar versterken vooral. Precies, ja. Want je wat jullie net vertellen van die verbeeldingsroute, om dat verder te trekken, ja, dan sluit je aan op wat er is en je probeert het op een hoger plan te tillen. Ja. En dat is Zeker. denk ik wel het mooie. Ja, het mooie natuurlijk van zo'n verbeeldingsroute is wel dat het onze eigen creatie is binnen Toonbeeld. Die andere initiatieven moet je natuurlijk wel een beetje balanceren. Je wil naar je toe trekken bijvoorbeeld. Het niet naar je toe trekken. Als we het hebben over Nessen, als je het hebt over Artbase, het zijn natuurlijk ook pilotprojecten. Die zijn ook zichzelf aan het uitvinden. Ja. Die zijn ook aan het kijken, hoe kunnen we dit opzetten? Hoe kunnen we het bestendigen? Hoe kunnen we het uitbouwen? En dat is hun eigen creatieve proces. Ja. Maar wij kunnen natuurlijk wel kijken, kunnen wij aanvullende activiteiten, kunnen wij aansluitende activiteiten doen? En we kunnen natuurlijk vooral ook als ons platform en mee helpen in de communicatie van dit is er allemaal te doen, dit staat er te gebeuren. We hebben binnen Toonbeeld natuurlijk heel veel cursisten die al bij ons in huis komen. Ja. We zitten heel veel op de scholen met cultuureducatie. Dus dat netwerk. Wie financiert jullie? De gemeente Terneuzen. Oké, en is dat voor langere jaren vastgelegd of is dat 1 jaar, 2 jaar? Het is 3 jaar nu. 3 jaar? Dus we hebben eigenlijk 3 jaar om te bewijzen dat we een waardevol... te onderzoeken, inderdaad. Ja. Oké. En wat we dus al meteen gemerkt hebben in het eerste jaar is... Kijk, bij sportcoaches is het makkelijker om te zeggen... Ik ga als sportcoach in een buurthuis en ik ga gewoon bewegen met ouderen. Dan kan je makkelijk verschillende activiteiten doen. Maar wij kunnen natuurlijk vanuit onze eigen discipline of wat we zelf kunnen we werken. Maar als je wil verbreden, als je een bredere doelgroep wil aanspreken... als je andere kunstdisciplines wil doen, ja, dan moet je toch... Heb je andere nodig en dan moet je inkopen. Ja. Dus dat was oké, we hebben wel uren... Maar goed, dan zijn we dan weer met de gemeente in gesprek gegaan. Dan hebben we nu ook een activiteitenbudget met een aantal dingen die we willen doen. Zodat we nu ook geld hebben. Zodat we niet alleen zeg maar die makelaars zijn of dat loket. Die mensen die kunnen doorverwijzen, dat we ook aanbod kunnen creëren. Het komt dus op neer dat jullie jezelf in 3 jaar moeten bewijzen, zeg maar. Ja. Je hebt inmiddels een netwerk in Zeeland, maar ook in Nederland van andere cultuurcoaches die jullie daarbij kunnen helpen. En over 3 jaar of misschien iets ervoor. Of 2 jaar, hè? Want we hebben al 1 jaar gehad. Oké. Dan zitten wij weer aan tafel om te kijken hoe het gesteld is. Het eindgesprek. Nou nee, dat hoop ik niet. Het vervolggesprek. Dat hopen wij ook. Ja. We denken dat de waarde van een cultuurcoach, maar sowieso kunst en cultuur... Dat is bij de gemeente Terneuzen echt wel doorgedrongen. Dat zie je door alle initiatieven die ondersteund worden, die gefinancierd worden. Dus de verwachting is natuurlijk wel dat ze dat willen blijven voortzetten. Alleen wij moeten natuurlijk bewijzen vanuit Toonbeeld dat wij de mensen zijn die dat moeten blijven voortzetten. Dus dat is voor ons de uitdaging natuurlijk. Nou, Martijn de Lucie, bedankt voor jullie verhaal en ook heel veel succes met het initiatief. Dankjewel. Beste kijkers, als u nou denkt naar deze uitzending van... ik zou zelf ook eigenlijk wel eens wat willen doen. Of ik heb wel een idee wat ik eens met Lucie en Martijn zou willen bespreken. Nou, dan verschijnen er hier onderin wat e-mailadressen, telefoonnummers, websites... waar je terecht kunt of andere media. En ik zou zeggen, doe het ook vooral, want daar zijn ze voor de cultuurcoaches.
Tot de volgende ATB. Blijf kijken.